Verliezen hier water 163 keer een beroep dienen op het Foens. Dit hier al meer dan 420 keer. En daarmee is het yield op. Ja, dat kan natuurlijk net. En zeker net in Friesland. Maar dat is gewoon diep triest. En zeker die band die had heel hard nodig. En sport en bewegen is ontzettend belangrijk voor elk band. En als de ouders nou yield heeft net, dat mag net uitmaatje. Het Foens is druk dwaande om bij gemeenten en sponsors yield bij elkaar te krijgen. Om takom hier weer band helpen te kunnen. Ik zag dat in dit geval bij sport en beweging hier de kosten en ik voor de baat uit. En als we nou net aan het sporten en bewegen krijgen, dan krijgen we er letter op welke manier dan ik probleem mee. En dat kan overgewicht wezen, maar dat kan ik wezen omdat ze net goed weten hoe ze met oren ben omgaan, maar in een teamsport bijvoorbeeld. De sportvereniging zelf zei ik de lijn van de economische crisis. Er binnen meer leden die de contributie net meer betalen kunnen en die komen net al jaren in aanmerking voor het jeugdsportfonds. Daarom rucht je zijn nou ook zelfs een fonds op. Maar dat zijn dan de wat schrijnende gevallen. Mensen die om wat voor reden dan ook het niet meer kunnen betalen. Ik denk aan mensen die in een scheiding zitten of net hun baan kwijtraken. Of andere omstandigheden, dat moeten we dan bekijken. De sportvereniging heeft meer moeite om sponsoren te vinden en ook de opbrengsten in de kantine binnen bot achteruit doen.